Hallo mensen, vandaag gaan we Cat Mario spelen. En we beginnen meteen met het eerste level. Ik ga dit spelen, omdat ja, heel veel mensen spelen het eigenlijk. Even kijken, hier zit een ja. Zo. Nou, dat was zeg best wel te verwachten eigenlijk. Ik had er net even 1 keer snel gespeeld. Voor het begin. Zo. Oké, dus als nou hier zo zit een blokje. Nou, ja, maar probeer het terug. Dan doe ik het weer niet dan. Oké, dan moeten we er anders overheen. We hebben nog maar 1 leven. Oh my god, oh my god, oh my god. Daarnet kon ik er ook overheen. Ja. Maar hij raakte me niet eens. Hey, dat ga ik nu herhalen. Er zijn mensen die dit zo fucking snel kunnen spelen. Gewoon zo. Woop, en dan lopen ze. Oké, we laten eerst die naar beneden vallen. Zo, daar hebben we geen last meer van. En nu snel terug. Doorlopen. Spring. Goed. Yes, checkpoint. Oeh, dat ging snel. Cut. Oké, cat. Nou. Oops. Oké. Nee, nou. Nu moet ik echt hier goed gaan opletten. Waarom springt hij zo fucking hoog? Ja, fuck jou dan! Waar staat dat nou weer op? En dan zo. Oké, dat is een boze wolf, dat weet ik. Die weet ik. En dan komen hier dingen. Oef. Nu heb hij nog geen flikker aan die muntjes. Het was niet de bedoeling om er tegenaan te springen. Zo. Oef. Oh, je moet zeker op dat ding springen, ja. Want ik weet, er komt iets nu naar beneden vallen, volgens mij. Ja. En dan gaan we weer. Dit moeten we wel ook een keer kunnen halen. Op zich. Ah, nee, we gaan het niet halen.
Daar zijn we weer. Ah! Oh! Oef! Ah, die. Oh, kut. Ik wist niet dat je daar... Ja. Een trouw. Omvallen. Min 14 maar. Nee. Plup. Plup, zei de kat. Oké. Zo. Wat? Je kan hem ook niet eens aanraken. Oh, dus er is nog een andere manier. Har. Ah, zin is op, jongen. Wow. Dit is het moeilijkste Mario level dat ik ooit heb gespeeld. Wacht, daar had ik niet goed over nagedacht. Wat had ik niet daar anders kunnen doen? Oef. Dat scheelde niks. Oké, het scheelde een kattenhaar. Dat scheelde een haren. Dingetjeshaar. Kijk het. Mini-jump. Muntjes waar je niks aan hebt. Een boze wolk. Nee, wat de fuck? Ik zit in dat blokje. Wauw, wat een fantastische graphics, mensen. De braas. Ik heb 4 armen, kijk. Haha, 4 armen. Woehoe. Ja, we hebben hem gehaald. Yes, we hebben hem eindelijk gehaald. Oh nee, wat is dat? We hebben tenminste een checkpoint. Wat fijn. Wat fijn. Om een checkpoint te zijn. Wacht. Boze wolk. Oef, dat scheelde een kattenhaar. Oh nee, had ik al gezegd. Doei. Oeps. Nee, what the fuck? Ik zit weer in een blokje. Wauw. Wat geweldig. Dit is wel een goede verstopplek in een blokje. Oké, daar gaan we weer. Min 21, jee. Goeie reflex. Boze wolk. Hoe gaat het zo? Nog niet gezien. Ja, ik zie het even. Hey! Oeps. Oh. Zo, dit gaat goed. Ja. Want springen kan, dus dan doen we het ook. Oké, nu moeten wij overheen. Yes! Hebben we hem gehaald? Ja! We hebben hem gehaald. Wat geweldig. Laten we verder hier gaan. Daar komt niet uit. Ja, ik zit vast. Ik zit hier. Oh nee, ik zit niet vast. Betekent dat ik hier moet? Nee, daar moet ik dus niet in. Oké, ik moet zorgen dat ik niet op dat blokje kom. Curry. Ketchup. Poep. Het begin kan ik niet eens halen. Wat een geweldige grap. Nee! Had ik niet aan de linkerkant van hem. Ik nog in huis staan. Dat kan natuurlijk wel. Gelukkig maar. Zo. Oh, wauw, ja. Wat fijn om te weten. Laat ik maar zo ver springen als ik kan. Dat ging nog redelijk goed. Dat ging echt geweldig goed. Dat ging niet goed. Oh, oké. We hebben tenminste een checkpoint. Welkom dus. En dan is er een welvader.
Voor mij, als dat ding dat zegt, wacht. Nee, dat kan niet. Dan moet ik die. Kom op. Zoiets had ik gezien, ergens. Ja, dat kan zeker, maar dat klopt niet helemaal. Een muntje, dat is nodig. En we gaan dat past toch niet? Dat zien jullie zelf toch ook? Oeps, verkeerde, sorry. Kan dit zo? Nee, natuurlijk kan dat niet. What the fuck? Oeps, verkeerde. Hopelijk doet hij het wel. Fuck. Ja, maar ik had nee, ik wil niet. Oké, die ga ik niet pakken. Dan weet ik dat daar, en dat zal niet goed zijn. Bla. Oeps, verkeerde, sorry. Heb ik niet gedaan. Dat was die, paddenstoel. What the fuck? Kan dit? Is dit mogelijk? Is dit een mogelijkheid tot succes? Als die fucking ster keer weggaat, dan... Ja, fuck jou, ster. Waarom moet je dit verpesten? Waarom moet je man voor jezelf verpesten? Nee, dit gaat niet. Ster. Fucking ster. Zo'n ster. Wel, oké. Ik wil geen kutsje gebruiken. Met dat kutsje hebben we nog gaan ver. Nee, we gaan het stoppen. We gaan het stoppen. Er zit een kuts. Haha, kutstelletjes. Yes. Dat was een poging tot succes. Kut. Arrrr.